Het is een spannende dag voor Tessa van Alderen. Want het Nederlands kampioenschap, dat is net samen wat. Tessa riet al haast 10 hier en dat is on haar kleinkast te zien. Zo, hoe volle ben je het er wel net? Ik zou het eigenlijk net weten. Ik zou wel 15 of zo. Ja, hing ik nog vesten tussen. En welke met jou het nou hoor? Deze. Heb je wel een favoriete van die? Ja, maar die skaat wel lekker. Vanzelfs hing je de idool nog naar morgen. Nee, dus Irina Slutskaya en dit is Karen. Karen Venhuizen, dat is de beste uit Nederland toch? Ja. Is dat een grote voorbeeld? Ja, daar train ik mooi. Wat een luxe trainen met je grote voorbeeld. Nou, alles in de koffer en op naar Tial. En maakt het hier altijd van? Ja, dat is er altijd naartoe, hè? Daar gaat ik wel eens heel erg mis. Want we hebben haast ruzie altijd hier kleren is, maar... Nee, maar het is nog elastiekje om in. Rustig maar even. Ja, hetzelfde als juster. Komt al in goed. Zo, dat ziet er heel oors uit. Is er helemaal klaar voor? Jawel. Is het gespannen? Nee. Nee, valt wel mooi? Jawel. Nou, let me wat moois en succes. Ja, dankjewel. Hoe is dat bij Beppe, die op de tribune zit? Ben je gespannen? Oh, blinder, ja joh. Ik ga zo het zweet in de hand. Zweet in de hand, ja? Ja, echt weer. Ben je er altijd bij? En de mond vol. Ben je er altijd bij, had Tessa Riedemat? Ja, het heel kanaal. Ja, en de trainingen ging ik maar heen. Dat, ja, ik vind het prachtig. Door televisieprogramma's als Dancing on Ice is het kunstrieden een stuk populairder geworden. Ook Tessa's interesse is door de televisie opwekt, al wie dat 4 varieprogramma's weet huid Rob van Alderen. Ja, ze zit als lidsvamke voor de televisie bij de Olympische Spelen in Nagano toen de tijd. In 1890. In 1890, want hij is in 1994 geboren. Ja, dat wie ze dus draaien of zo. Ja, hier heeft draaien en dat vonden ze geweldig. En dat, want dat wie dan in de midden stiert, dat uitzonden weer. En toen zei ze dat ging ik doen. En wij zitten ja, te goed met die. Dat zullen we later wel. Maar ja, niet later herinneren ze er nog een keer aan. Van ik zou kunstje rieden. Nou, dan ben we bij het kunstrieden komen. En van het een komt het oor. En samen je trainen met nieuwgevoudig Nederlands kampioen Karen Venhuizen. Ook zij zit op de tribune om haar trainingsmaatje om te moedigen. Kun je ons vertellen wat voor een meisje ze is? Tessa is een heel lief meisje en ze werkt ook wel hard op het ijs. Af en toe moet ze wel even een schop onder de kont hebben, maar ze heeft mooi gereden hier en technisch heeft ze niet alles laten zien wat ze kon, maar wel mooi. Het ziet er prachtig uit wat Tessa Schenlit. Ze wordt uiteindelijk 11e van Nederland. Later wil ze ook bij de senioren troprekken en misschien wel naar de Olympische Spelen. Al wordt dat wel dreig. Ik denk dat ik dat net op kan rijden. Nee, waarom niet? Nou, het is zoveel goede kunstkaartjes in Nederland die wel beter binnen als mij en zo. Maar je weet maar nooit hoe het erin vanzelfs. Dus, waar wit, waar wit.